Het is 30 juli. Het is de dag van de start van het Scootjeseizoen. Goejoen en welkom bij het Scootjesjournaal. Nevens gewoon is het wichtigste. Savier wil ik zelf net gaan, maar het is in elk geval de meest ontsprekkende competitie als het om Scootjeseizoen gaat. De SKS. En de komende 2 weken zullen wij wereldwijd verslag van de SKS. En zullen we nijpraten op de Batavier. Van de middag wie dus de allereerste wedstrijd hier op een Pikmar bij Grauw. En over die wedstrijd valt ik weer een heel soort te vertellen. En we hebben 2 hele nieuwsgierige gasten. En ze zitten al aan tafel. De eerste is Orne Tjerkstra. Hij is oud-skipper van de Jouwer en Langwar. En tegenwoordig adviseur bij Grauw. En Volkert Wesseling. Hij is theatermaker, cabaretier. En hij zal als een soort van kuifje doeken in de vrood van het Scootjeseizoen. De SKS. Editie 2016. We zijn los. Bij de SKS horen ze van tradities. Ze wordt er altijd zield in de eerste 2 weken van de bouwvak. En de start die is alle jaren weer hier in Grauw. Grauw, de parel onder Pikmar, is vanzelfs bekend vanwege de viering van Sint-Pieter. Maar wanneer is dat ook alweer? De viering van Sint-Pieter 21 februari. Dat is net zo moeilijk. Nee, dat is heel makkelijk. Het scootje van Grauw is gebouwd in 1909 en het is een echt racemonster. Tolverkeer waard Grauw kampioen bij de SKS. Dat is trouwens geen record, want er is 1 scootje die het nog vaker won heeft. Snake. Nee, dat is Jereveen. De skipper van het Grauwste scootje, dat is Douwe Visser. 2 neven van hem die zie ik in de vloot. De ene is Douwe Visser, de skipper van Snits. En de andere is Albert Visser. En dat is weer de skipper van... Snake. Nee, van de Lemmer. Nog even wat feitjes op een rietje wat je witte matten oer Grauw. Rond 1989 skrunnen we Grauw met een W aan de eind. En nu is het zonder W. Grauw valt onder de gemeente Ljouwert. Daarvoor wie het de gemeente Waasterhien en daarvoor wie het Idadra-deal. Er staan 2 visken in het logo van Grauw en de 3 broren Eeltje, Joost en Tjalling Hiddes Halbertsma die ben hier in Grauw binnen. En dan als laatste de voorspelling. Waar wint het Joert? Grauw. Ja. Dat de Grauw in wint, dan wint Grauw het. Ja, dan wint Grauw het. Heren, welkom hier in de studio. Orne Tjerkstra, bemanningslid, adviseur van Grauw. Ze hebben maar hege verwachtings van je dit hier. Ja, hoe kan dat eigenlijk? Nou ja, dat weet ik niet. Status verplicht, adel verplicht. Ja, vorige keer hebben we het gewoond in Grauw. En alle Grauwers denken dat we het aan wij winnen. Maar aan de oor kan ik winnen. Zo is het, ja. Zo is het. We verklappen nog net al te vol. We zullen laatst zien in het wedstrijdverslag hoe het al hier vooroen is. Volkert Ekke, welkom. De heeft bot vernuiveren, denk ik, in de vrood van het Scootjeseizoen. Ja, je hoort absoluut. Ja, wat een start van het SKS Scootjeseizoen. Ja, maar dan bist even voor de duidelijkheid. Dan bist theatermaker, cabaretier. Ja. Heeft verder geen affiniteit met Scootjeseizoen. Ja, dat is het wel leuk, maar dat heeft geen historisch. Is maar. Nee, ik ben net een Scootje-veteraan, om het zo maar te zeggen. Nee. Ik ben echt wel een outsider. En wat is er het meest opvallend, Joert? Nou, wat ik heel mooi vond, wij stonden hier voor op het boord van Omroep Friesland. Ik koest het heel mooi zien. Prachtig punt. Ja, absoluut. En Drachten die ging als eerste om mijn tonnen heen. En hij ging hier om mijn tonnen heen en hij stond echt gewoon stil. En die oren scootjes, nou, die kwamen ik al steeds dichterbij en die hier nog wel aardig gang. En hij denkt van, ja, nou ja, dat giet je plak. Maar hij kreeg op het goede moment weer een vlaagje wien en kon er mooi verder varen. Mooi om te zien. Mooi om te zien. Ja. Dan krijgen we aan ik wist waarom te zien in het wedstrijdverslag. We hebben ook nog een collega van u, Arjen Bosselaar. En die zit nou ergens in de haven van Grauw. Arjen, ja, waar bist correct? Ja, dat klopt, Arjen, dat is goed. Ik sta hier in Grauw. Ik ben even nu te druk te warm, want je verderop achter mij, de Jesse misschien al bij het theehuis. Ja, daar gaat het helemaal los op dit stuit. Daar is natuurlijk in afwachting van de prijsuitreiking. En wij hebben één iets rustiger plekje onder de ronde van de haven van Grauw opzocht. En nou, dat heb ik een aantal hele gezellig mee voor de camera. Oké, we komen aan bij waarom Arjen Bosselaar dus ergens in de haven. Orne Tjerkstra, adviseur, Tjinburg bij Grauw. Is het nou... wat show je moeilijk? Nou, Tamo zit achterop. Ja? Tamo achterop en die is adviseur achterop. En ik doe een beetje werk op voordek. Oké. Allemaal meesten. Om een mes te hebben. Dat is een combinatie, Dat is ja. net echt adviseur, maar Nou, wel ik ben coach. Ik ben Coach. net zo'n tacticus en dat is Tamo wel.
En ik zit een beetje om de mest heen en ik pak hier en daar wat op. Die jongens hebben alle een taak en ik een vrije verdediger ben ik. Vrij verdediger. Nou ja, in voetbal, die ben cruciaal in de voetbalelftal. Ja, toch? Ja. Die moeten vaak het smarrige werk maar dus op. Nou ja, dan just even dat die hals even aan met mijn man of jou, dat het waait en dan pak je even een string erbij. Hè? Dan look je even mooi en dan moet er echt aan en dat soort dingen. Pak dan even mee jongen. Ja. En even een scoot mee inloeken, een fucking scoot mee inloeken, motherfucker man en dat soort dingen. Oors gaat die loerden voor de staart. Ja. Dus en dat moet zelf zien en dat pakst aan. Maar dit is de 30ste, 30 juli. Is het nou echt een dag dat je de hele hier al een beetje naar uitjoggen? Dat je wekker wordt, maas, neem eens mooi. Je wordt wekker en dan denk je, we mogen los. Ja, dat is altijd zo. Wij lezen hier nou zelf met de boot of je aan in grauw. Nou, dat wordt elke keer beteder. En dat is vakantie, maar dan elke jong zielen, de eerste weken met grauw, elke jong zielen de puntje op is zetten. Nou, en dan, dat is het, hè. Dus komst al die schepen die komen weer in grauw, al die scootjes komen in grauw, alle bekenden, juist dat je juist een honden, juist een koude club, drinkt een biertje mooi en dan is het 30 juli. En dan is het los. En dan ben je eigenlijk wel een beetje gek in de beeldig, denk ik. Ja, dat wel. Nou, we zijn daar onder het wedstrijdverslag. Dat hebben we opgeknipt in 3 patten. Dus na elk gedeelte komen we eventjes en dan praten we even over de meest cruciale dingen die er gebeurt binnen. Maar voor de start hebben we ook even gepraat met de winnaar, de regerend kampioen. En dat is vanzelfs Dirk-Jan Rijenga. Dirk-Jan, hoe is het jongen? De stress van een kampioen, is die feelbaar? Ja, die is wel feelbaar, ja. Ja, dat is een beetje een soort stress naar vorig jaar. We hebben vorig jaar kampioen en dat brengt toch een beetje oren druk, maar zeg maar. Ja, maar er zijn uiteindelijk maar 4 kampioen in het hele peloton, hè, die het nou mooi zielen. En daar is er één van, dat jouwt echt een orenstatus. Ja, als je het kampioenschap vorig jaar behellen, dus dat jouwt een stukje rust. Maar we willen ontzettend graag weer bij die top 3 te komen dit jaar. En dat brengt dan wel weer een beetje, zenuwen wil ik net zeggen, maar een soort druk, maar zeg maar, ja. En orendruk is oren hier? Ja, een beetje een relaxed druk. Dat wel, ja. Maar de druk is er zeker, ja. Ja, en voor de scootje-liefhebber is dit dan vanzelfs het beeld dat je het hele jaar wennen uitjoggen. De traditionele sleep op grauw. Want het helm houdt trouwens dezelfde skippers als verliezen hier. De verhoring zit er vooral in de bemanning. Ze had Douwe Visser, zijn dochter, net langer naast hem als adviseur. Op dat plak zit nou Erik Kort. En dat is geen onbekende. Zo wie hij onder andere Nederlands kampioen in de section kwadraat. En een orenopvallende nijkomer is deze Jitse Mink op een hele mannen. Tussen 2007 en 2009 wie de skipper op hetzelfde scootje. En nu zit er onder fok bij zijn broer Berend. En dan gaan we los. Krijgt even na 2 uur van de middag hier op het wetter van Grauw. Geen startskot, Joert, want het geweer, hoe is het mogelijk, wie stikken. Maar met een toeter kom je vanzelfs echt een heel eind. En dan is het al heel rap duidelijk dat Lemmer hier bij de Matwesterwien een pikstart maakt op een pikmar. Ze zijn als eerste fot en dat, wie het Ljouwert, krijgt wat de rap fot is. En die maakte dus op een ei. Vals gestart en dus hielendal weer waarom. Ja, en Lemmer wie wil heel het fot, maar dat wordt net lang. Ze gokken even verkeerd in het begin van de wedstrijd en dat betekent dan dat Drachten verrassend de kop oernemen kan. En zo komen ze ook op de eerste tonnen aan. Met Drachten op 1, Jenne Woord op 2 en de Lemmer op 3. En dat betekent dus een hele verrassende 1 en 2 combinatie van de familie Pietersma. Waarbij Jeroen op het scootje van Drachten, zijn broer Gerhard op dat van Jenne Woord voor eerst Fabioot. En dat is al opvallend, maar nog volle verrassender is dat de favorieten, Grauw en de Jouwer, die komen pas op plak 12 en op plak 13 om de eerste tonnen heen. Ja, en daar kunnen we net omheen draaien. Die start wie beroerd, cruciaal en streaming. Voor u weer streamen. Ja. Want ik kan me voorstellen, je zit er dan echt op dat scootje en dan jij dan van het eerst, van het hier, dat startschot. En iedereen die zit aan kleer, nou ja, eigenlijk heel Friesland, is helemaal klaar voor dat scootje zien. En dan wordt er al geteld zijn 1, 2, 3 en dan doet dat. Geweer dat doet het net. En dan, ja, zo zet het scootje in 2016 uit eenmaal in toeter. Ja, dat is ook wel een beetje sneu. Ja, maar dat is net erg. Dat is net erg? Als je dan precies op een lijn leest met gang, dan maakt het dat niks uit. Dat dan toeter is, dat schreeuwt in en dan ben je fut. Ja, dat snap ik. Nee, maar die start, want ja, ik bedoel, het is eerst al een toeter en dan ook nog eens een keer staan start erachterom. Ja, maar er ben een heel soort die net een goede start in. Jeroen Pietersma, ik wil eerst even Jeroen Pietersma zijn bemanning heel erg feliciteren, want die hebben een geweldige prestatie leveren en het is zo'n gunt.
Dus het is geweldig. Nou, dat is, maar dan ben er een paar die goed starten, die goed fit binnen, maar de meesten in zo'n nauwe start op een pik maar, die hebben moeite om in fit te komen. En dan vooral met die vlaagjes. Het is heel kalm waar en dan komt er weer een vlaagje uit het noordwesten, dan komt er weer uit het noorden, want je ziet er tussenin. Nou, en dan moet je een beetje geluk mee hebben en je moet op tijd wezen en dan ben je fit. En hoe kan het dan dat Drachten en Jennewoord en ik de Lemmer, want dat bent toch niet echt de scootjes die je daar voorop verwacht je? Jawel, Albert komt er ook wel. Als je een Lemmer hier in Pek staat, die hier een geweldige, heel risicovol, maar hij ding het dan maar. En dat weer goed. En Drachten zit helemaal onderin bij de onderste tronnen, maar gang hoe de start. En wij zitten alle te kam bij dat staatsschip daar. En dat kost het snelheid. Maar show je misschien echt te volle naar mijn koor? Ja, wat doet snits? Wat doet de jouwer? Nee, we zielen net op elkaar van die wordt kampioen en dan moeten we op zielen dat door de laatste wedstrijd in snits. Eventueel, als het erom gaat. Maar nu is het gewoon een kwestie van een hele smalle startlijn, vlagerige wind, vlak voor de start weer heel kalm. En dan komt er op een gegeven moment, dan ziel je stuurboord en gooi je met bakboord naar de start. En als er dan geen wind komt, dan ben je te laat. En komt er op het moment een dikke vlagering, dan ben je te betijd. Dus het is het is net alleen een stress, maar het is hoe komt het? Dat is het mooie van het scootjes. Ja, dat is nou kijk het mooie. Ja, maar je kan net voorspellen hoe het gaat. Je kan je wel daar rijden en oefenen, maar je weet er net hoe je voortkomt. Nee, zie je Max Verstappen, die houdt gas en die is fout. Die slipt een keer met die banden en dat kan wij niet man. Nee. Je bent gewoon hinkelijk van de wien. Ja, juist. Ja, dat is ik zei. Je hebt stiekem net een motor. Gelukkig maar. En dat maakt het denk ik zo leuk en zo onvoorspelbaar. Absoluut. Laten we zien jongens naar het tweede gedeelte. Want na een uur in de wedstrijd, dan hebben we een zielerij met twee gezichten. Voorin dus de strijd van de Pietersmaas. En in de tienje slaat Drachten dan deze onval van Jennewoord. Wiels Lemmer op het derde plak op een loer leidt. En ik de Zuidwesthoek er nog goed bij zit. Achter de kopgroep zit het alweer heel dicht bij een waar. En wat betekent dat? Ja, dan krijg je dus een hele grutte griebus onskippen die het alweer zo goed als mogelijk door de tienje heen willen. En dan is er net voor elke hier een liekevolle romte. Het is vol. Op dit hele smelle wetter. En dat is hier goed te zien bij de scootjes van Ljouwert en Jereveen. Want er is net een soort romte. En dan, bam, de volop. Drachten had trouwens met het gefriemel helemaal niks te krijgen. Die zielen hier op een pik, maar nog hield iets voorop. En Lucas zou het hele veld uit mekaar. En dan het gevjocht. Achter de top 3. Grauw en de Jouwer rukken een aantal plakken op. En Snits, die orenfavoriet, ja, die zielt wat in de middenmoord. Te gerren maar de Zuidwesthoeken. Maar Akkerem en ook Langwaar zit erbij. En zij doggen dus al haar best voor de plakken Fjouwer onte mij zoon. Maar dat is al wel op zijn 8 minuten efterstoorn op koprenner Jeroen Pietersma met het Dragster scootje. Ja, krijg je überhaupt wat mooi wat er voorin al gebeurt? Net vallen. Dat hangt een beetje van afstand af, want je bent zelf bezig natuurlijk. En dat de wind dan, krijg wat zuidariën, dan is de wind noordwest of hij zuidoost. En dan is die tien in de wind op. En dat is de scherprechter. Dan zijn er scootjes bij, die krijgen een hele mooie vlaag uit het noorden en die rennen er niet een keer terug. En dan krimpt de wind weer even naar het noordwesten en dan moet de rest weer in. En als het dan eerste luidt, dan pakt 200 meter. En dat is van de tweede plak dan extra. En wij zitten helemaal achterin en dan wij hopen dus de laatste route, als die 10 in de wind op is, dan kunnen we de jouweren naar pakken. Maar toen komen we zo terugzillen. Maar dat is echt, die 10 de scherprechter. En Grauw heeft eigenlijk een unieke wedstrijd, want die zielt op 2 maanden. Dus maar in plak die op 2 maanden zielt, op een pik maar en op een ier. En nu ben ze aan het graven daar verderop. Misschien ben er taken meer wel 3 maanden in Grauw, wedstrijd op zielen. Maar maakt het ook weer ooromstandigheden? Dan heeft het ooromstandigheden. Maar maakt dat het ook weer mooier? Voor het publiek is het heel mooi en spannend om die 10 in de wind op te hebben. Maar het mooiste is eigenlijk dat wind zuidwest is of noordoost en dan heeft de ier in de wind op. De slagenmaatje, Lavieri en dat is het mooiste, cruisen. Ja. En dan krijg je de al die skippen en tagaliek met het smelle wetter. Ja, dan heeft een... Dat is het allermooiste, maar die keuze heeft je vaak net. En op een fijne hoop is dat ik net altijd zo. Dan moest een cruiserakker in hebben en dan krijg je een eerlijke wedstrijd. Ja.
Ja. Wat denk je? Zal Drachten het opredden? Ja, nou ja, zij hebben een hele goede start maken. En dan heb je misschien ook wel wat beetje die motivatie om dat zo beter te houden. Maar ja, wat we dus krijgen al zeiden, ja, je weet het net. Je weet het net. Nee. Maar het is zo'n verdrachten. Ik kom er uit de buurt, dus ja. Dat is stiekem voor Drachten. Nou, stiekem. Nee. Ja, nou komt. Ja, dat is nou, denk ik. nou, Ja, ben jij dat nou, nou, hè? ja, ja. Dan komt er niet in het chauvinisme, komt er niet boven tafel. Ja, maar als je het is altijd leuk van dat er een scootje is, wat dan bij die in de buurt waai komt of zo, dan die haal je automatisch al een beetje meer in de gaten. Ja, dat is ik zo. Nou, laten we zien hoe het doorrent, jongens, want we zijn haast bij de finish. En dan zou je toch zeggen, jongens, dat er maar in, dat het eigenlijk net meer misgeen kind van de Drachters. Jeroen Pietersma, hij jit al steen. En hij helpt naar Starenvlien hier zijn tweede overwinning als skipper in de SKS. Wat een mooie wedstrijd vanaf het begin aan kop. En je waren wel bedriegen, maar je houden staan. 2 keer hebben wij die ongeval van hun auto kunnen slaan. En ja, we konden er ook niks van aan. De wind die skifte dan op dat moment. En ja, daar kerst niks over. Dan is het gewoon een oudbaatje. Maar ja, bij de 10 ik verdorie. En dan ziet het gewoon weer bij Fut. Het skipper in hartstikke goed. Ik heb er wel vertrouwen in. Maar ja, verdorie dat het dan ik aan mij slagen. Dat is ook geweldig. Ja. Echt super. Prachtig. Maar die broer, wie wordt even sterker? Ja, hartstikke mooi toch? Die jongen die doet er ook een hoop voor. En hartstikke mooi dat die man een keer winnen kan. Dat is toch prachtig? Heeft hem ook eens een beetje geen lid? Nee, natuurlijk niet. Cadeautje voor het jongen. Ik net bij een broer? Ja, soms wel, maar het hoeft dan niet. Het weer een mooie street, joh. Ja, prachtig mooie schilderij. Hartstikke spannend. Wij komen zo zware bij de laatste tonnen, ja, dan valt het helemaal stil. Ja, daar kan je gewoon niks aan doen. Dat ik gewoon, ja. Maar voor hetzelfde pak ik die oren die ik nog en dan ben je naar 4 nachten. Dus, Het is een neuvere win, joh. ja, hartstikke vreemd. En ja, ik ken alle kanten uit. Je ziet wat mensen die het voorseizoen het rennen, die zitten nou achterin en andersom is het niks aan. Dus je kan er niks van zeggen. Ja, je kent er niks van zeggen. Wat wel een feit is, Jeroen Pietersma die wint dus de allereerste wedstrijd hier op een Pikmar in Grauw. En dat is toch wel verrassend te nemen. Ja, Grauw. Toch? Grauw. De Dracht net dan net zo vaak wond eigenlijk. In mijn beleving dan net eigenlijk nooit. En nou Dracht wint. En dat is het mooiste van het scootjesiel nou ik. Want de verschil met zo iets worden. Dat het kan best wezen dat Lau het op een Veenhopel wint. Dat wist het net. Of Huzem. Nou, dat zou helemaal mooi worden. Toch? Ja. Nee, maar kan Drachten echt nog een rol van betutting spelen dan in de rest van het klassement? Of is dit gewoon een one-day fly en dit is mooi en geniet er vooral van? Nou, het is Bossa in Grauw. Als hij een slagslaan kent en die 10 zien winnen en best fut, dan raakt het fut. En nou is de vraag nog even, kan Drachten op het grote water ik stand houden, maar hechte en snelheid. En ik geloof het, zat ik hem nieuw het zield, jongen, dan geloof ik het wel. Maar dan moet het er ook nog even uitkomen. Maar Drachten die moest sowieso, dat moest net in je huis schroeven, maar Drachten ik niet. Nou, dat is opbeurende win voor die, door als Drachtenleefhouder. Ja, nou ja, Drachtenleef hebben. Ik ben hier en ik zit dan een beetje naar het hele veld. En als er dan wat gebeurt, dat scootjes rakelings van elkaar delgingen of nou ja, inderdaad bij elkaar opbotsen. Ja, dat is voor iemand die dan in het publiek staat, dan denk je, ja, maar dat is echt die spanning. Het is misschien voor de bemanning net altijd mooi dat het zo close is, maar ja, dat heeft al wel wat. Zeker. Jongens, voor de volledigheid nog eventjes de stoorn op kaart. Drachten die wint je dus. Op bij 0,9 punten krijgen ze erbij. Dan 12 Lemmer van Albert Visser, 3 Jenne Woord, 4 de Zuidwesthoeken van Auke de Groot, 5 Akkerum, 6 Snits, Zoon Langwaar, 8 de Jouwer, de regerend kampioen. Nog in de plak Grauw, iets wat teleurstellend. Het ziende Ljouwert van Centimeter, 11e Jereveen, 12e de hele mannen, 13e Huzem, maar Loordewijkmeter en 14e Woord Zijn. Dan geven we weer even naar Arjen Bosselaar, ergens in de haven van Grauw. Waar ben je, Arjen? Ja, ik stond nog steeds in de haven van Grauw. Ik stond er dit keer net meer alleenig, want ja, hier naast mij, we hebben al je jongen gekregen, de nummer 2, Albert Visser. Hoe weet je het? Oh, ja, mooi dag joh, voor u. Bij de eerste trein, de eerste dag, dat is altijd top. Ja, we zeggen je hem een enorme pikstart, je hem lijn voor. Dat je wint zo toe, dat gaat er even om?
Ja, we hier een plan om bij het stadskip als boppers te wonen starten. Maar ja, er zijn meer die dat willen, maar er kwam even een gatje. Ik denk dat de wien wat kromp en toen zijn we gang. En ja, dat gatje weer en hebben we ben winddoekt. En ja, we gaan met gang over de lijn. Ik dacht eerst, nou ben ik wel heel... kan ik wat te betierd wezen. Maar ja, wat je zien gewoon omheen, gaan wij wel. Dus gang zetten. Dus het wil jou het vals en je net. Ja, lauw het ook. Ja, ik heb niet zo'n jij die ziet, maar wij willen niet vals nemen. Maar we zien er wel dichtbij, denk ik. Maar het moet ik. Want als je te let bent, is ik niet goed, no? Ja, dan heeft dus de beste start. Dan ga je op de kop van het veld. En daarna de hele dag eigenlijk in de slag met de familie Pietersma. Wie de ene broer net en wie de oren wel weer. Ja, nou, dat is hartstikke mooi toch? Ik ken allebei de broers goed, dus dat is hartstikke mooi. Maar het wie net zoiets van, dan heb ik eindelijk die Jeroen te pakken en dan komt Gerard weer achter me jongen. En, Nee, dat denk je dan niet om. Je denkt gewoon het is een concurrent en die moet op die voorbij komen. En ja, Jeroen heeft het heel goed diend en de man goed verdedigd en ze zijn voorblauwd proficiat. Nou ja, toch tweede plak. Nou ja, ik kan wel zeggen hoe giet je het vast goed, maar hoe wie het? Ja, dat is hartstikke mooi. Als je bij de eerste trein hier wij komen in Grauw, dat hij niet goed staat in de serie wil, dan kom je er niet bij. Hier gewoon hier een hele goede start. En dan ben je gelijk voorin en dan krijg je gatmandje en dan lukt het meestal wel. Ja, ik sprak straks nog even 2 jongens van de Jouwer en die zeiden ja, het is toch wel eigenlijk waar die start is wel een grote geluksfactor zit erbij en Joert wie dat dan wel bepalend hè? Ja, hier is dat wedstrijd. Nou, bij de meeste wedstrijden in de stad wel heel erg bepalend hier. In dit veld. Dus in elke gelijke hut dat je wel. Als je net bij de eerste fut binnen, dan heb je toe om erbij te komen. Als je bij de eerste boei binnen, nou, dan kom je nooit meer in het voorhand. Tenminste, hoe je weer het veld is. Dan moet je alles een heleboel geluk hebben. Of je moet de hele hut rennen, maar iedereen gaat momenteel hut. Wat zijn de verwachtingen voor de komende week? Oh, gewoon ze terug in. Mooi terug in zo. Mooi twaalf en dan nog weer pakken. Ja, nee, maar eerst maar rustig bloeien is. Hier van genieten en dan zullen we manje wel weer. Hier maar weer zijn van genieten. Nou, lijkt mij hartstikke mooi. Thomas leuk, daar wezen. Daar is de prijsdruk bij Theehuis, dus ja. ik word die net langer opharen. Nee. Dus ik zou zeggen, kom die kamer op. En Tieren dank. Ja, dan hier ben ik. Ja, dan ben wij weer verder. Ja, even rustig blijven, zei hij vooral. Vooral rustig blijven. We beginnen altijd in Grauw en dan ben we helemaal net met klassement bezig. Je ziet per wedstrijd. Je moet per wedstrijd zijn als je voorin komen. En het klassement wat wil uitreiken, dat er een hoor. En je hoort net... Maar je hoort toch altijd het klassement in de achterrollen? Ja, net bij de eerste wedstrijd. Maar gaande wordt de competitie. Dat is er dan wel, maar als je alleen maar een klassement en je start er net goed, dan zak je in het klassement. Zo helder is dat. Dat zou jouw kruiwachter, maar ik bedoel, maar zij is dat. Ja. Je moet er per wedstrijd zitten en wij nog wel goed starten. En dan ben je 14e start en je komt bij de eerste traai aan en je komt constant bij de eerste 4, bij de eerste traai, bij de eerste 4. Dan heb je een goed klassement. En de oor rekent dat wel uit. Daar hoef ik geen mobieltje voor. Hoe iets aan denken? Dat gaat al hier automatisch in een app. Ja. Dat is er vast voor, hè? Een mooie app. Ja. Hey, Volker, dan is de cabaretier. Theatermakker, zeg ik het goed? Ja, klopt helemaal. Ja, waar zoen de meesten van kennen? Nou ja, ik heb natuurlijk wel in verschillende theaterproducties spelen. Hier op Loft spelen ik wel. En ik mag het zien hoe sinds 4 jaar elk theaterseizoen een eigen cabaretvoorstelling. Dus nou ja, dat het op een cruiseschip west, of het gewoon een cruiseschip, het over de bussen en het openbaar vervoer is het gewoon. Nou, zo ben ik altijd wat onder het theatermaat. Ja, maar toen heeft geen scootjesiel achtergrond. Nee. En dan is hij nou een beetje onderdompelen als een soort van kuifje, of tufke, mag ik zeggen. Ja. Ligt hij onderdompelen in de vroot van het scootjesiel. Dat klopt. Ja. En daar hebben we wat leuks op bedacht. Mensen die konden via Facebook hier een filmpje maken. En mensen konden mij via Facebook een vraag stellen. Wat ik dan onderzoekje koe, om in die scootiewereld te doen. En dan koe ik een mooie vraag uitzoeken en die onderzoekje. En hoe dat mysterie, hoe zou je dan oplossen? Ja, een mysterie. Ja. Of een achter de schermen. Hoe gaat het nou achter de schermen bij de skippers of hier bij de omroep? Nou, vertel, wat is dat mysterie waar zo van u oplossen is? Nou, Joert, die vraag die kwam van Hendrik Mulder en die vroeg mij van hoe slipt de bemanning?
Ja. En toen ben ik van de morgen even naar Harmen Brouwer geweest. Die zit op het scootje van Jereveen. En nou, daar kon ik mooi even praten. En die heeft mij een hele rondleiding doen op het scootje, op het valskip. En nou ja, hoe de bemanning slipt. Dat iedereen die heeft een eigen bootje. En nou, dat bootje dat is eigenlijk hun huis. En daar kun je lekker in sliepen, kun je lekker in delven aan. En natuurlijk het valskip, dat is het hart. En dus daar hebben we het alles bepraat, daar hebben we het alles viert. Als dat dan inderdaad onder water is. En daar in dat bootje, die ze naar hun eigen wensing inrucht, daar slipt de bemanning. Daar sliepen ze dan. Want Jorien al wat langer mooi. Wie dat jij iets dan? Jetteeds, dat zou goed. Ja, mooi toch? Ja, mooi wit. Nee, mooi Frieske wit. Ja, mooi Frieske. Nou, jetteeds dan weer er volle meer mensen die op het valskip sliepen. En maar in al der eten. Nou hebben we alle catering. Hij had elk zoiets uit de catering. Ja. En toen de sierden de vrouwen het eten. En dan sliepen ze alle in zo'n groot valskip. En nu hebben we haast alle een cruiser. Gezellig. Wat gezellig. We willen een cruiser hebben, haast alle een haakje. Of, maar kwamen de prestaties misschien net in goede? Nou, dat wil ik niet zeggen. Want het fanatisme wie vroeger leek als nou. Vroeger won ze, jaartijds won ik winnen. Nou won ik winnen. Dat fanatisme eerder. Dus alles wat er omheen zit, dat is ontspanning, dat is gezelligheid. En dat is heel belangrijk. Gezelligheid en sfeer, dat is heel belangrijk. Nou, en dan... wij hebben een heleboel cruises eromheen. Hoeveel ongeveer? Nou, wij zitten wel maar een stuk of zo'n cruises. Ja, sure. Ja, en we hebben 4 bemanningsleden, die sliepen op stapelbed, niet valskip. Nou, het voordeel voor u is, die moet dat de valskip geen houden, dat is een prachtig. Ja, shit, dan heb je de corvée-lijst nek voor die deel. Ja, precies, de corvée-lijst, dat is klinkt. Ja. Hey, en heb ik nog wat tips gekregen dan van meneer Brouwer? Ja, ik heb een paar hele goede tips gekregen hoe een bemanningslid dan het beste sliepen kan. En zich dan daar hier kan nog een goede nachtrust op de volgende dag. Ik ben benieuwd. Ik neem ze even terug, want dus nevens... nou komt het. En nevens Harmen Brouwer van het Jereveenster scootje. Je moet, als je weer omkomt van het wedstrijdwetter, eerst even een paar koude biertjes nemen. Dan moet je met je ploeg even analyseren hoe de dag verroemt. En dan look je even weer om in die eigen cruiser. Nou, dat zei ik. Cruiser. Ja. Ja, zei iets. Een mooi boordje. En dan kun je voor de televisie nog even vartsliepen gaan, bij je boeloesje. En dan ziek is het bed op. Dan kroepst lekker onder de dekkers. En dan mast. Dat is de gouden tip. Op een side lezen. Moest die lekker instapje. En dan mast net skip, maar scootje stellen. En dan als het wist, dan best ook kampioen SKS 2016. Maar dan wel op het wedstrijdwetter van Dromelaan. Wel trusten, Volkert. Ja, ik leed je heerlijk. Ja. Nou, dan kunnen wij mooi lekker sliepen, jongen. Ja, dank lekker sliepen. Dan kunnen wij mooi nog eventjes zijn naar Arjen Bosselaar. Want Arjen, nog altijd ergens waar is nou bij die steen? Ja, klopt. Nou, Arjen, het is een beetje lastig. Ik hier een heel skip vol. Theo kan dat misschien even zien laten. Maar die ben al in de prijs drinken, want het is het scootje van de Zuidwesthoeken. Maar we hebben hier, ja, en dat ben ik toch een beetje grutskop. We hebben hier Aukergroot zit nou op het boord van het scootje van Zuidwesthoeken. Maar waar hebben we hier nou staan? Mijne de Groot, de heid van Auken. En je bent net samen de heid van Auken. Je hebt zelf ook scootjes varen. Ja, ik heb zo'n 20 jaar schipper geweest op het Zuidwesten scootje. Zo'n 20 hier. En had je dan die wedstrijd van Joertje, zul je dan ook oors naar zijn wedstrijd? Nou ja, ik bedoel, je shirt altijd, je volgt alles, de hele beetje wat je machine kent, probeer je zo vol mogelijk. Nou ja, dat sla je op en dan praat je daar later nog eens over met die jongens van, nou ja, toen ging het zo en zo en hoe ging dat en zo. En nou ja, zo ben je altijd de hele beetje mee bezig natuurlijk. Ja, hij heeft vanmiddag ook weer dingen, jongen, we zeiden, nou, mag ik toch eventjes nou eens deze morgen? Nou, nee, het voelde net oud, nee, dat ging wel knap, ja. Jovien wordt tevreden? Ja, zeker tevreden, ja. Ze hebben het mooi, ze kwamen knap uit de start en ze hebben mooi staan houden, dus nee, dat ging knap.
En wat vond je überhaupt van de wedstrijd? Hoe wiet maar de wien, hoe wiet maar de conditie? Wiet een beetje een leuke wedstrijd, wiet een mooie wedstrijd? Nou, het is een drege wedstrijd. De meeste van de mensen op excuses. Ik bedoel, de wien die vliegt elke aan het nut en dan heb je wel winnen, dan heb je geen wien. Dus uiteindelijk, ik zeg altijd, je kan er beter wat meer wien hebben dan, of heel storm weer. Dan heb je het makkelijker dan geestelijk onder de kop dan dat het saai van een midje is. Nou, dan sto je hier net linnig, want je bewaken als je in buiten nog even het skip wil de rest naar de prijsuitreiking is. Want waar hebben we hier? Halk de groot volgens mij. En jou ben ik even achterbleund dat feest, dat hoe al je net zat van jou? Nee, die tijd hebben we hand. Dingen we vroeger wel, maar nee, wij hadden nou meer van de rest. Maar ik zeg wel, na de wedstrijd, iedereen komt hier op het skip en is het gezellig. Wat doe je hem dan? Nou, praten we er even over en dan nemen we even een glaasje bier als we er zin in hebben. En dan nemen we wat fris, dus dat is maar correct waar we zin in hebben. En hoe zou je nou naar de jeugd eromheen, die net na de wedstrijd, maar al uren voor de wedstrijd begint met een glaasje bier? Nou, daar ben ik dus niet de voorstander van. Nee, dat jij het voor mij niet bij de wedstrijd. Ik bedoel, je moet er nuchter aan de wedstrijd beginnen en nee, na de tijd dat er gelegenheid is om... Nou, of er een aanleiding is om te feestvieren, dan mag je feestvieren. Maar jongens, ik heb het hier te bed. Maar het is een heel soort gezelligheid op in zijn haven. Zoals nou in Grauw sto je hier, de muziek, de mensen, het is wel echt wel gezellig. Tuurlijk, de gezelligheid die jij erbij. Maar ik bedoel maar niet tot nachts wie ik let. Nee. Dan gaan we om de Meindert. Wat verwacht je hem? Wat is het doel van de Zuidwesthoeken? Wanneer heeft het goed in? Nou, krijg het goed, ben wij heel erg tevreden. Ik bedoel, en nou ja, als jij boven de midden blijft, nou, dan ben wij tevreden. De eerste het Arjen, als de Zuidwesthoeken boven de midden eindigt, dan ben je hier heel erg tevreden. Ja. En zie je dat slagje? Bij de eerste 8? Ja, die jongen die doet het goed en dat kan. Dus ik ken ik wel bij de eerste 6, zo. Ja. Dat kan, dat sluiten we net uit. Nee. Je moet nooit in onderschatten. En wanneer ben je tevreden? Ja, we willen. Maar zit je nou zit je nou een beetje met het pest in het lief? Nee. Jog aan de plak? Ja, je wil het vorig jaar hebben je wond en jog aan de plak, dat wil je helemaal niet. Nee. Maar wat hij er aan als je de pest in de beulen gaat? We drinken een bier en dan is het goed. Ja? Toch? Ja, zo makkelijk is het. En dan weer opladen en dan weer die focus lezen. En dan komt er Mendje weer een wedstrijd en dan komt er Tiesje weer een wedstrijd in en outen. Nou, dat kan van alles gebeuren, want dat ben sletsjes. Hè? En in Terhennen dan hebben we het romme wetter, dat is niet zo maar. En dan kan je slagemaatje, dan kan je zielen. En daar kan je ook zielen, maar dat kan de eerste kan laatste worden en de laatste kan eerste worden in een woord. Dus het is een lange ding. Ja, dat is exact. Voor 2 jaar waarom we Grauw winnen wij hier 8e op dit wetter. Voor 2 jaar waarom, hè? En we worden kampioen. Maar goed, nou een jochende. Ja, dan kan je het nog kampioen worden. En even een hele goede nacht draaien. Ja, ik denk dat het een kwaad wordt, want ik ben morgen vrij, maar goed, wist je wat wel. Ja, en dan manje gaan we naar de Veenhoop. Even het waberjocht erbij pakken, jongens. Want het wordt een mooi dag. Het wordt 20 graden, maar Sinneskin waar. Maar zo nou en dan een bui, een echt Piet Paulus maar waberjocht, hè. Sinneskin, maar zo nou en dan een bui. Krijg fjouwer, maar wel mijn uitzit is naar 5. Is dat gunstig? Ik hoop wel dat het een cruiseraak is. Dan krijg je een prachtige wedstrijd. Dan krijg je een geweldige wedstrijd. Ja. Want waar ben je nou, denk je jou, de uitsprutsen favorieten? Ja, ik voer rekening met die ouderen. Akeren moest helemaal net uitpoetsen. Dat is een snitje eraan. Ik wil weer, wij ben er wel. Lemmer die komt eraan. Er zijn een handvol favorieten. En daar kunnen we eigenlijk niet van zeggen. Het is net zo als Jertijds. Krijgen ze snitsen ontleerd in hand dat hij in de middenmoot staat en winnaar wordt. Die tijd hebben ik eigenlijk. En vroeger is het heel bezwaren met Grauw, die we 5 keer achter elkaar kampioen en die staat het laatste en we nog eerste. Die had wel zo'n 8 wedstrijden won in een competitie. Dat is weer onvoorstelbaar. Dat kan niet meer. En dat gebeurt niet meer, omdat het de verschillen bij elkaar bracht binnen, door de formule. Ja. En dan daar hebben we Joet ook een voorbeeld van. Want als je de Joet net bij de start goed bij ziet, kun je het vergeten. Dan kan je het vergeten. En als je toen is steeds... Maar mooi werd er ook een wedstrijdveld heen van achternaal naar voren, maar in de smarge in bij een ton, wij je plegen worden en terecht. Dan heb je problemen. Dat kost tijd, dat kost het meters, dan ben je de klos. Ja. Ja. Volkert, waar we kampioen? Denk je dat? Dan mag je het zeggen.
Dan zei ik Jereveen. Jereveen? Ja, Harmen Brouwer. Ik heb hem beloofd, ik zei van als het bij de eerste trein is, dan krijg je van mij een bos blom. Nou. Dus. Bij deze. Dat bosblommen. Ja. Zult u daar wie is bij wijzen, bosblom? Nou, ik denk dat jij er een krat bier wijzen, man. Dat denk ik, ja. Dat denk ik als treien. Maar goed, Harmen Brouwer, Jereveen bij de eerste trein, dan krijgt er in elk geval een presentje. Absoluut, van mij wel. Dan komt Freed bist de weer. Freed ben ik er weg. En als mensen nog vragen ha? Dan moeten ze vooral even op dat filmpje van de omroep of het staat ik bij mij op Facebook onder de naam van Volkert Wesseling. Even reageren, even de vragen achterlaten. En dan hoop ik dat ik van Freed heel wel wat stof heb om te onderzoeken. Precies, om mysteries op te lossen. Heren, dank voor je komst. We zullen daar ook nog vaker zien, Onne. Ja, in Staveren en op een Lemmer. En op een Lemmer. Oké, en Manje, dan ben we zelfs op een Veenhoop. En dan is onder oren Gerrit Hiemstra, de waarman, die is dan te gast. Heren, nogmaals, dank. Ontstaan via de allereerste aflevering van het Scootjesjournaal SKS editie 2016. Ontstaan via, ik zou zeggen, ont Manje, ont in de Veenhoop. Dag.